bullied. Какой трен ты глаешь? Шикарно, не вор. Hij zet een tackle in. Bolic. Hey, dat ziet er niet best voor hem uit. Ik vrees dat hij een behoorlijke blessure heeft. Wat doet Milan met deze mogelijkheid? Robinho. En dat is raar. Uiterst beheerst afgemaakt hoor. Ja, je verwacht ook niet anders bij hem. Maar goed, ik zeg het je, het ziet er een stuk makkelijker uit dan het er is. Bolic. Ribéry. Close aan de bal. Rustig. Schot van verre, makkie hoor. Hij zet een tackle in. Dit is closer. Komt in met een tackle. Robinho heeft de bal. Ronaldinho heeft hem. Ja, ja. Wat? Dat doet hij goed hoor. Hij heeft de bal te pakken zonder. De tegenstander heeft de bal weer te pakken na die uitbraak. Milan heeft de bal te pakken. Bolic. Hij struikt. Wat kan Bayern München met deze vrije trap? Van Bommel. Schweinsteiger. Die bal wordt onderschat. Hij moest en zou die bal tegenhouden. Milan heeft de bal gepakt. Kloos heeft hem. Ibrahimovic heeft hem. Ribéry. Daar is de tackle. Goeie tackle. Hij heeft de bal te pakken. Nee, het idee van de paard was goed. Maar er zit iemand tussen. En een tackle. Vrije trap mee voor Bayern München. De scheidsrechter grijpt naar zijn borstzak. De keeper mag trappen. Het balbezit verdeeld over de teams. Antonini. Milan heeft de bal te pakken. De verdediger is kansloos. Voordeel voor knappe beweging, maar wel de bal kwijt. Daar gaat hij. Het gevaar blijft. Er komt een hoekschop voor Bayern München. De hoekschop belandt bij de tegenpartij. De paas wordt eruit gehaald. Schiet! Ja, hij heeft hem. Nu met één omschakeling. Ja, en nu? De doelman mag een doeltrap nemen. Bayern München heeft de bal te pakken. Kloos aan de bal. Wordt gevaarlijk. Hij ging er met de bal vandoor, maar werd achterhaald. Bal kwijt dus. Goed opgesteld hoor, van de verdediger. Bayern München heeft de bal te pakken. Milan gaat hier vandaag overtuigend winnen. Dat hadden we toch niet echt verwacht met zo'n sterke tegenstander. Maar die had vandaag weinig in de melk gebroken. En gaat volkomen gedesillusioneerd naar huis. Hij veroverde. Dan schiet hij. Hoekschop voor Bayern München. Hij krijgt toch wel veel, Juri. Ja, maar dat was een behoorlijke overtreding en dan wordt hij nu opgetrapt. Schweinsteiger. Het schot. Bal voor de keeper. Prima onderschepping daar. Schweinsteiger. Hij is wel afstand dat deze doelman zich echt in passeren. Die keeper ziet alles aankomen. Geweldig. Milan kan die bal niet binnenhouden. Goed schot dus. Schweinsteiger. Doet die goed. En Bayern München krijgt een corner.
Van buiten. Een slechte corner. De bal is weer bij de tegenpartij. We staan nog maar 3 minuten op de kop. De bal belandt bij een medespeler. Soms is eerst terugspelen de beste manier om de bal naar voren te krijgen. En de keeper komt mee voor de corner. Hij raakt hem met zijn hoofd. Dit team begint er net zo moedeloos en wanhopig uit te zien als hun spel. Treurig, treurig, treurig. Zeg. Corner is er niet zo moeilijk. Maakt een sliding. Van Bommel. Net op tijd onderschept. Ibrahimovic aan de bal. Dit is Ronaldinho. Raak hem. Nee, die bal gaat er niet in. En ze kunnen er ook niet allemaal in, toch? Nee. Hij heeft al gescoord deze wedstrijd, maar deze kunnen we niet tellen. Ronaldinho aan de bal. Robinho aan de bal. Fantastisch. Hij heeft de bal te pakken en zoekt naar countermogelijkheden. Hij gooit er een tackle uit. Hij speelt hem goed af. Speelt zich en de uitbraak wordt afgestopt. Opluchting bij de tegenpartij. Dat was het einde van de wedstrijd. De stand is...